nachtblindheid wil zeggen dat ze niks zien in het donker en een uur eerder donker, dan wordt ze dus een uur ook eerder uitgeschakeld, want in het donker zie ik niks. Ik heb nooit kunnen zien in het donker. Nooit kunnen begrijpen dat mensen in het donker kosten zien. En daarmee is voor veel mensen met nachtblindheid de dag een uur korter geworden sinds de invoering van de wintertijd. De herfst en de winter, dat zijn horen voor mij altijd hele vervelende mooien, want ik koos niet fietsen in het donker, ik koos niks in het donker. De nachtblindheid werd veroorzaakt door retinitis pigmentosa, een aandoening van het netvlies. En daardoor werd Wiel op 38-jarige leeftijd ook volledig blind. Wat Geer ziet, dat zie ik dus niet. En ik moet met het gehoor proberen zo ver mogelijk te compenseren. Zeker omdat ze zonder gehoorapparaten, maar ze niet mobiel. Ik moet in een auto horen komen en dan leven ze ook nog in een fietser horen komen als ik oversteek, dat soort dingen. Nou, hij zei, ik ken je wel met die kallen. Ik hoor dingen, ik ken je wel met die... Ja, dat is honger. Dus zo blij worden ermee. Aanvragen voor het fonds zijn dit jaar nog mogelijk. Ook bijvoorbeeld voor het hoorapparaat dat Wiel en zijn partner zo geweldig heeft geholpen. En die hoortoestellen kosten €6.500. En die vergoeden het ziekenfonds niet, want dat horen van de buitencategorie. En toen heeft de Stichting Liefde mij financiële ondersteuning gegeven in de aanschaf van deze hoorapparaat. En ik ben er dolgelukkig met. Sowieso een motor kennen luisteren. Hij verstond mij heel vaak gewoon niet, ook in de hoes niet. En met die hoorapparaten dus wel. Dus het is heel belangrijk dat ze wel kunnen communiceren met elkaar. Ze wat luisteren nog? Dan wel. Ja.